Je weet wat ze zeggen? Spreken is zwijgen, zilver is goud. Nou, zo wil ik ook wel raak worden. Ik zweeg als een graftak. Ja, geloof je het zelf? Ja, natuurlijk. De waarheid als een gnoe. Ria, ga mijn pet erbuiten. Je wilt toch weten wat voor vlees je in de kist hebt? Nou, shampoo, shampoo. Hoor. Anders had jij nu achter slet de grond nog gezeten. Nou, mijn bek viel open hoor. Van de zonsverbijstering. Echt waar? Mag je best weten. Maar het is toch de dam van het hek? Twee handen op één pruik. Ja, ik zeg, je moet man en paard noemen. Het is een gebed zonder eend. Het is een gebed zonder eend. Ja, nu zitten wij dus met de gebarste persikken. Het is een, slaat als een lul op een berg chocoladeboter. Fred. Nu hebben we de knop aan het dansen. Ja? Hoor je zelf wat je zegt, Ria? Minder vlees eten. Ik ben een conifeer, ik moet vlees eten. Carnivore. Ik sta met mijn bek op de grond genageld. Even zonder dollars, echt. En humor is toch een soort van het verzachten van het leed, zeg maar. Dat is toch alsof je van de heksen bezeker bent? Zachte hazen hebben diepe wortelen, zullen we zeggen. Ja, grappig ben ik. Ja, biertje. Zat er vroeger al in, hoor, dat aan de remmer. He? Altijd zo kwispelen met taal en zo. Nou goed, nu hield ik me dan in. Maar als het er echt om gaat, dan ja, die vrouw die komen nooit met hun hoofd boven het glazen gazon uit. Ah!